Goedenavond, het is zondag 3 januari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. In Oostburg is vandaag met speurhonden gezocht naar Ishelle van der Velde. De 29-jarige vrouw met haar eigen winkel in het centrum is al 18 dagen spoorloos. Haar familie heeft geen enkel idee wat er is gebeurd. Als je de belt, neem ze op. Als ze sms't of als je de WhatsApp, dan heb je binnen een paar minuten heb je iets terug. Of ze laat even weten waar ze is of wat dan ook. En nu gewoon helemaal niks. De familie heeft ook geen aanwijzingen kunnen vinden waarom ze plotseling is verdwenen. Daardoor blijven alle opties open en kan politie en familie niet gericht zoeken. Ik hoop dat ze iets vinden en dat ze er iets mee kunnen. Of dat wij er iets mee kunnen, dat de politie er iets mee kan. Ja, 9 van de 10 vinden ze. In welke staat dan ook, want alles is beter dan nu helemaal niks weten. De speurhond van stichting Signy heeft geursporen gevonden van Ishelle. Maar dat leverde geen enkele aanwijzing op. Je ziet wel eens de grote vermissingszaken zie je wel en dan denk je, goh, wat zou die mensen doormaken? Ja, dat weten we nu. En ja, elke tip die we nu kunnen krijgen, dat is mooi meegenomen en hopen dat we er iets aan hebben. De 5e editie van de Vestingcross, de internationale veldrit, is vanmiddag met grote overmacht in Perkpolder gewonnen door Mathieu van der Poel. De Brabantse wereldkampioen bouwde een grote voorsprong op, mede omdat concurrent Wout van Aert een paar foutjes maakte. Hij toont zijn spierballen, want met een voorsprong van 1 minuut en 30 seconden wint Mathieu van der Poel. Van Aert wordt nog tweede, Tom Pidcock uit Engeland wordt derde. De wedstrijd telde voor het eerst mee voor de wereldbeker. Wereldkampioen Mathieu van der Poel! Ik heb gewoon geprobeerd mijn tempo aan te houden. En, het was sowieso niet een heel makkelijk rondje om rustig te fietsen. Dus het was afzien tot op het einde. Bij de vrouwen een compleet Nederlands podium. Met op het hoogste treedje Denise Betsema uit Texel. Die de wedstrijd leidde van start tot finish. En uiteindelijk met een voorsprong van iets meer dan een minuut over de finish kwam. Op de tweede plaats Lucinda Brandt uit Rotterdam. Die daarmee zeker is van de eindzege in de wereldbeker. En op de derde plaats regerend wereldkampioene Ceylin Alvarado, ook uit Rotterdam. Denise Betsema! Het was echt de hele wedstrijd gewoon diepgaand. Het was een hele lange wedstrijd. Dus die laatste ronde doet dan ook extra pijn. En ja, dan zie je natuurlijk wel dat het gat groot genoeg is. En dan probeer je een beetje op safe te rijden wel. En ja, uiteindelijk super blij om zo als eerste op zo'n voorsprong over de finish te komen. Another round of applause, please. Flinke glasschade aan de Grote Kerk van Groede. Daar zijn op Oudjaarsdag meer dan 10 historische ramen gesneuveld door vuurwerk. De stichting Grote Kerk Groede verwacht dat de rekening oploopt tot zo'n €2000. Er is altijd heel veel vuurwerk op de markt geweest. Dit jaar voor het eerst niet, omdat het verboden was. En dit jaar hebben we voor het eerst keer schade. Over de daders is niets bekend. Om de schade te herstellen zijn buurtbewoners een actie gestart en daarmee is al €1000 opgehaald. De stichting van de Grote Kerk is hoopvol dat er nog voldoende geld binnenkomt om de complete schade te herstellen. De maximumsnelheid van trekkers en tractoren is sinds 1 januari verhoogd van 25 naar 40 km per uur. Ook geldt nu een kentekenplicht voor landbouwvoertuigen op de openbare weg. Deze Europese regelgeving moet de verkeersveiligheid vergroten. Doordat er dus voertuigen die harder kunnen dan 25 km per uur voorzien worden van een kentekenplaat, kunnen ze ook gebruik maken van de N-wegen, bijvoorbeeld rondwegen. En daardoor kunnen ze dus weg van de B-wegen, waar er langzaam rijdend verkeer of bijvoorbeeld fietsers gebruik van maken. Door de wetswijziging hoeft landbouwverkeer dus niet meer door de bebouwde kom, maar kan er omheen. Een goede ontwikkeling vindt ook de ZLTO. Al zorgen nieuwe regels ook voor administratieve rompslomp en extra kosten. Als u aan een boer vraagt of dat we blij zijn met nieuwe regelgeving, dan moet ik u helaas teleurstellen. Alleen dit is wel in het belang van de verkeersveiligheid. En de kosten kunnen beperkt blijven. Dus na het lange traject en de stevige onderhandelingen die LTO Nederland heeft gedaan, ja, kunnen we wel tevreden zijn met dit resultaat. De Grensmatch-app, die werkzoekenden koppelt aan werkgevers uit de grensregio, is sinds kort ook beschikbaar voor studenten. Hiermee willen de makers van de app het stagetekort verhelpen. We hebben meer dan 200 werkgevers beschikbaar in onze app.
En er is een enorme nood aan stageplaatsen in Zeeland, maar ook in Vlaanderen. En wij vonden dat ons platform daar heel goed toe diende om die stagiaires te koppelen met de werkgevers. Door het thuiswerken zitten veel studenten zonder stageplaats. Dat kan de app niet oplossen, maar het moet bedrijven wel op nieuwe ideeën brengen als het gaat om stagiaires. Dus dat ze die toch een aantal dagen in de week naar kantoor laten komen en voor de rest ook mee laten lopen in de Zoom-sessies die er zijn voor vergaderingen, etc. Dus dat ze wel een klein stukje van de beleving hebben. Een werkgever vaart naar rechts als een profiel op de app bevalt en zodra er een match is, kan een sollicitatiegesprek worden ingepland. Momenteel zijn er 3 studenten aangemeld, maar dat is nog maar het begin volgens Den Doelder. We zijn op dit moment in gesprek met een aantal scholen aan beide zijden van de grens. En we willen dat ook graag met de opleiders zelf lanceren binnen de school. Zij weten het allerbeste hoe ze de leerlingen moeten bereiken. Dus we willen dat samen met hun wel initiëren. Wanneer de gesprekken echt iets zullen opleveren is nog niet bekend. Het was overwegend grijs en bewolkt. Voor de enkele spaarzame opklaring moest je wel even geluk hebben. Dit was in Westkapelle. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt met af en toe wat lichte regen en een minimumtemperatuur van 2 of 3 graden bij een vrij krachtige noordoostelijke wind. Daar verandert morgen maar weinig in. Ook morgen hebben we te maken met wat lichte regen en temperaturen rond 3 graden en de wind blijft vrij krachtig tot soms krachtig vlak aan zee, windkracht 5 of 6. De komende dagen krijgen we enig winterweer. Op dinsdag beginnen we nog met wat regen. En het wordt overdag dan droog bij een maximumtemperatuur rond 3 graden. De dagen daarna zien we geregeld de zon en soms ook een enkele bui. En dat kan dan een bui zijn met regen, maar bijvoorbeeld vooral 's nachts. Als de temperatuur iets onder het vriespunt ligt, kan dat ook in de vorm zijn van wat natte sneeuw. Gelukkig schijnt dan wel op woensdag en donderdag de zon geregeld. En tot zover. Geniet nog van uw avond.